Van bandmanager op Pinkpop naar docent op het NL Stenden. Een gigantische stap. Doordat de coronapandemie Andries van Wieren en zijn management trof, moest er wel yield op de planken komen. We gingen een kantoor in Boedapest, in Hongarije, en daar was geen steun, bijna niks. Dus toen hadden we twee keuzes of we lieten het hele kantoor laten bevallen. Maar goed, we hebben natuurlijk geïnvesteerd in mensen, maar die mensen maar ik gewoon trouw, had het een beetje kind. Dus toen ben ik me gaan focussen op het onderwijs. Dus ik ga 4 tot 5 dagen in de week les doen. En mijn compagnon, die is wat oorsprong, die had het commerciële klussen met reclames voor Renault en dat soort dingen in. Wij troffen genoeg geld verdienen om in ieder geval de mensen in Boedapest aan het werk te houden. En die kon dan ons werk bij doen. Dus zo hebben we elkaar wat in leven houden. En nu ben we dus gelukkig nog, want net zo vol hier, we staan nog steeds met dezelfde mensen op de kaart. Andries begeleidt zijn bands op grote festivals. Maar toch de weekend zit hij gewoon voor de klasse. Dit is soms treeg te combineren. Het komt ook wel eens voor dat ik een van de lesdagen dat ik er net ben en dan probeer ik af die les te verzetten. Of ik doe het online. Het gebeurt ook wel eens dat ik bijvoorbeeld in Boedapest op kantoor ben en dat ik dan een helemaal les online. Dat hebben we inmiddels wel geleerd de laatste 2 jaar. En die flexibiliteit is er, en natuurlijk net altijd, maar wel eens een keer. Hè, dat het een keer zo maakt, dan ken dat wel. Het is natuurlijk voor een school als NHL eigenlijk heel erg belangrijk dat er expertise aan boord is. Hè, dus mensen die echt nog mee 12 voeten in het werkveld staan. Andries en zijn compaan aan 3 kantoren. In Amsterdam, Boedapest en Sint-Thuis, de Valom. Dat is dan ook het plak dat hij het liefst werkt. De Valom is natuurlijk heel liets. En ik ga voornamelijk alleen nog maar boe en bij vanuit de achterborden. En het mooie is dat ik daar eigenlijk, ik ken mijn eigen ding van. Heel vaak als ik naar het kantoor in Amsterdam ga, dan hoor ik heel veel de meningen van iedereen en hoe het aan je maat en weet ik veel. En in de Valom ken ik gewoon mijn eigen plan meidje en die werk ik daaruit. En dan ken ik vanuit daar gewoon richting de Randstad of richting het Boetenlang in. Dus daar is volle minder, ik ken wel zijn spraak, maar als het net hoeft, dan ging het liefst gewoon eerst mijn eigen ding van. En van daaruit verder werken. En dan kan mensen daar dan weer op zitten. Dus de creativiteit is iets groter en het is minder afremmend, moet ik zeggen.